Ja, voorzitter, de heer Wilders zei net, het gaat om de context. Dan citeer ik even een tweet van de heer Wilders op 27 februari 2018. Ja. Ik draag hier met trots een Russisch-Nederlandse vriendschapsspeld. Met daarbij een foto van het speldje op het jasje van de heer Wilders. Het gaat om de context. Ik zal voor hem even de context schetsen. De dag dat hij deze tweet plaatste, met trots dus zijn Russisch-Nederlandse vriendschapsspeld droeg, dat was 3,5 jaar nadat de Russen MH17 uit de lucht hadden geschoten. Met honderden doden uit Nederland en andere bevriende landen. Het was nadat de Russen de Krim hadden bezet. Het was nadat separatisten gesteund door Poetin in Oost-Oekraïne de democratie probeerde omver te werpen. Dat is de context, meneer Wilders, waarin u dat soort uitspraken doet, waarin u dat soort tweets plaatst. En u wilt nu de premier van Nederland worden. Dan bent u niet alleen maar de voorzitter van de ministerraad op vrijdag. Dan moet u niet alleen maar de premier zijn van alle Nederlanders hier in Nederland. Dan bent u ook de vertegenwoordiger van Nederland in het buitenland. In die context, mevrouw de voorzitter, wil deze man, die bevriend is met dictators en daar trots op is, de leider van dit land worden. Nou, voorzitter, dit is zo vals. Dit is zo intrinsiek vals. Om mij, ja, u kunt allemaal lachen daar, dat is allemaal prachtig, dat mag van mij. Maar dat is zo vals om mij nog als vriend van dictators. Ik ben vriend van geen enkele dictator. Ik neem met grote kracht afstand van alles wat de heer Poetin heeft gedaan. Dus het is vals, het is gemeen, het is oneerlijk om mij nou dat in mijn schoenen te schuiven. En over die context van dat speldje. Het is trouwens wel heel erg triest dat u met dit debat over de formatie niet verder komt dan een speldje van 5 jaar geleden. Ben ik erheen gegaan om te zorgen en te kijken of er niet iets gemeenschappelijks als het kon gaan met de Russen over het beperken, dat heb ik daar ook gezegd, het beperken van immigratie, van terrorisme, waar wij op dat moment ook in Europa heel veel last van hebben, waar wij heel veel stromen, vluchtelingenstromen en terreurstromen via Rusland naar Europa kwamen. Dat was mijn onderwerp. Konden we ze daarbij betrekken om die terreur die vanuit het Midden-Oosten via Rusland naar Europa komt, om die tegen te houden? Dat is een rechtstreeks Nederlands belang. En ik heb dat gekoppeld om tijdens dat gesprek, behalve naar het parlement, ook naar de regering te gaan en ze daar dwingen kon ik niet, maar hard op de riem te drukken dat ze verdorie mee moesten werken en dat proces waar ze niet aan meewerkten. En dat deed de toenmalig minister van Buitenlandse Zaken ook. En ik deed dat als leider van de partij in de Tweede Kamer. Ik ging daarheen vanuit het Nederlands belang en ik waste ze de oren op het feit dat ze niet meededen. En dat ik naar Rusland toe ging en mijn nek uitstak en daar tegen die staatssecretaris zei, jullie moeten meewerken. Het is een schande dat jullie dat niet doen. Dan moet u mij voor prijzen in plaats van nu goedkoop een nummertje maken. Dank u wel. En ik wil wel voorkomen dat we in spelletjes over dit onderwerp komen, want iedereen gaat over zijn eigen onderwerp of antwoorden. Ik geef u nog even kort het woord op dit punt en dan mevrouw Koekoek. Maar voorzitter, kijk, de heer Wilders kan hele lange antwoorden geven, maar het gaat om de context. We zijn nu 5 jaar verder. Rusland heeft op geen enkele manier meegewerkt aan het onderzoek naar MH17. Sterker nog, Poetin heeft inmiddels een democratische Europese staat binnengevallen. Voert een oorlog op het Europese continent. En in die context herhaal ik de vraag van mevrouw Koekoek. Dat vriendschapsspeltje van Rusland en Nederland dat u met zoveel trots draagt. Gaat u dat dan nu eindelijk eens een keer terugsturen naar Moskou en zeggen, ik ben er klaar mee, ik neem er afstand van in de prullenbak met dat vriendschapsspeltje. In die context vraag ik aan de heer Wilders, voorzitter, met alles wat is gebeurd, durft hij dan nu eindelijk voor Nederland te staan of blijft hij de loopjongen van Poetin? Dank u wel, uw vraag is helder, heer Wilders. Voorzitter, dit is weer een valse, gemene, valse D66, echt, u bent vaak zo vals. Ik wil u beide vragen, meneer Wilders, om de jijbakken te voorkomen. Ja, nee, maar voorzitter, iedere keer de loopjongen. Ik heb uit en daarna nu gezegd dat het tegenovergestelde het geval is. En ik laat me niet aanpraten door u dat ik een vriendje van dictators of een weet ik wat. Dat ga ik allemaal niet doen. U bekijkt het maar. Ik ga dat niet doen. Ik heb gezegd wat ik heb gezegd. Wij zijn een groot tegenstander van de Russische politiek. We vinden dat ze veroordeeld moeten worden. Ik was daar om te zorgen dat ze mee gingen werken. Dat is wat ik doe. Ik word er alles behalve als een vriend gezien. Gelooft u mij? Misschien kom ik het land zelfs niet meer in. Dat interesseert me helemaal niets. Want wij staan tegenover Rusland. En ik laat mij niet vertellen dat ik een vriend ben van de dictator, voorzitter.